Over Flevoland gesproken met Jeroen van der Laan. Goeiedag. Beroering was er rond de verkiezingscampagne van 50PLUS. Een AOW-plan dat heel wat stof deed opwaaien. En dan ook nog kritiek vanuit de partij op de eigen lijsttrekker. Hier aan tafel nu Wout Jans uit Lelystad. Hij is statenlid voor 50PLUS, oud-wethouder. De hoogste Flevolander op de 50PLUS-lijst, 24ste. Ziet u in Henk Krol nog steeds de ideale lijsttrekker, meneer Jansen? Ja, absoluut. Zonder Henk Krol stonden we nou niet zo hoog in de peilingen. Nou, zonder Henk Krol was u ook niet zo in het nieuws geweest de afgelopen week. Nee, maar je kunt ook zeggen van geluk bij een ongeluk. Waar is het geluk dan? Nou, het geluk is dat wij een gigantische publiciteit hebben gehaald. En heel Nederland nu weet waar 50PLUS voor staat. Namelijk de pensioengerechtigde leeftijd naar 65. En de AOW, die houdt gelijke trend met de loonontwikkeling. Maar goed, daar ontstond natuurlijk juist afgelopen week heel veel verwarring over. Hè? Toen eerst het bericht naar buiten kwam dat Henk Krol die stijging van de AOW eigenlijk niet kon waarmaken op het moment dat de leeftijd naar 65PLUS, of naar 65 weer werd verlaagd. En dan ook nog het beeld dat de lijsttrekker hem moest corrigeren, of de partijvoorzitter hem moest corrigeren. Ik raak er zelf van in de war. Jan Nagel, die zei de uitlatingen waren niet geheel correct. En dan zit je thuis als nummer 24 op de lijst. Ja, dan ben je toch ook niet super blij. Dat klopt. Maar zoals de koningin ook tegen de koning zei, ik dacht op dat moment ook, dat is een beetje dom. En toen dacht u een beetje dom en toen dacht u bij uzelf, kan ik dit nog uitleggen aan mijn kiezers? Precies, want kijk, de mailbox van mij stroomde natuurlijk ook vol. Met allemaal vragen die ik zelf ook niet kon beantwoorden. En er is maar één punt die je gaat bellen en dat is het hoofdbestuur. En daar kreeg ik het juiste verhaal. Ook dat Henk Krol na die uitlating dat hij gedaan heeft, dat hij zei, potverdorie, dat had ik niet moeten doen. En het grote voordeel daarvan is dat er nu voor de verkiezingen daar duidelijkheid over is. Maar ja, die duidelijkheid bestaat er natuurlijk wel uit dat het toch meer kost dan Henk Krol aanvankelijk steeds heeft gezegd. Hè? Dat ook als gevolg hiervan de BTW omhoog moet op frisdrank en op sigaretten. Hogere lasten voor het bedrijfsleven. Dat is misschien toch niet een beeld waarmee u nou heel graag naar de kiezer gaat als partij. Nee, maar goed, kijk, het is voor de kiezer is het nu heel duidelijk waar we naartoe willen. Mm-hmm. Dat is die 65-jarige pensioengerechtigde leeftijd. Maar daar moeten ze echt alles ook voor wijken, lijkt het wel. Ja, maar kijk nou eens naar andere partijen. Die gooien nu op het ogenblik ook de miljarden. Juist omdat de afgelopen 4 jaar bezuinigd is. Waar met name ook de ouderen de dupe zijn geworden. Ja, maar goed, andere partijen zeggen bijvoorbeeld, ja, wij hebben in ieder geval nog geld om te investeren in thuiszorg en in verpleegzorg. En dat is er bij 50PLUS niet meer bij, omdat er zoveel geld gaat straks naar die AOW. Nee, maar dat is echt onzin. Dat is echt onzin. Kijk, als je miljarden... Er zijn partijen die willen miljarden in onderwijs, in thuiszorg, in In onderwijs? In kinderopvang, ouderen, verlof, noem alles maar op. Hmm. Daar hebben de ouderen aan meebetaald. En dat is allemaal prima. En nou zou het ouderenbeleid een probleem moeten zijn, terwijl daar juist de grootste bezuinigingen hebben plaatsgevonden. Ik vind het gewoon schandalig. Maar vindt u toch niet wat er afgelopen weken is gebeurd, dat het toch schadelijk is geweest voor 50PLUS? Ik denk het dus niet. Pijnlijk? Het verschil is, het is wel iets wat pijnlijk. Het is een foutje geweest. Ja. En mogelijk dat ons een zetel of twee gaat kosten. Ja, dat heeft Henk Krol ook gezegd. Maar dat heeft Henk Krol gezegd. Maar we gaan nu pas in het kader van het budget, wat we maar hebben, en de publiciteit, dat we nu duidelijk hebben kunnen maken waar we voor staan. Dat zei Henk Krol ook, hè? Dat gaat ons mogelijk weer 4, 5 zetels opleveren. En het is ook heel belangrijk voor de ouderen dat wij een grotere partij worden. Want ik kan me geen regering voorstellen die minder als 5 partijen zou moeten bestaan. Maar goed, ja, dat is inderdaad voor na de verkiezingen. Maar dan toch nog even over die afgelopen week. Henk Krol doet dus een uitlating waar hij later dan toch spijt van heeft. Dan komt de partijvoorzitter die hem corrigeert. Dan komt er een persconferentie zonder Henk Krol. Ja, u hebt heel veel ervaring natuurlijk in campagne voeren. U hebt dat vele malen gedaan. Is dit nou een ideale manier om op te treden? Nou, ik heb altijd gezegd, iets wat je aandacht geeft, dat groeit. Dus moet je misschien... Nou ja, goed. Toontje lager zingen. Kijk, als ik kijk naar ons campagnebudget, dat is echt heel erbarmelijk weinig ten opzichte van de partijen die al langer in het leven bestaan. En dit heeft ons toch
Het is eigenlijk de kruistheorie. Oh, gratis publiciteit bedoelt u? Dat is gratis free publicity. We hebben in ieder geval, iedere Nederlander weet nu waar 50PLUS voor staat. En ook die 3,5 miljoen gepensioneerde ouderen in het land, die weten als 50PLUS in de regering komt, dan weten ze dat pensioengerechtigde leeftijd van 65 jaar in het coalitieakkoord terug te vinden is. Hoe is eigenlijk uw verhouding met de partij? Want ja, afgelopen week was u dus even een moment niet blij. U bent nog weggelopen in die beruchte ledenvergadering in december, waar de kandidatenlijst werd vastgesteld. En waar iedere discussie daarover in de kiem werd gesmoord. Hè. U was het geloof niet mee eens dat er een aantal bekende mensen op hoge plekken terechtkwam. Leonie Sasias, dat soort mensen die eigenlijk nog niet zo actief waren geweest in de partij. Het lag anders. Ik vind dat je bij de ledenvergadering, een algemene ledenvergadering, ja, waar de mensen uit het hele land komen, gewoon het recht hebben om de kandidaten voorgesteld te krijgen op wie gaan we stemmen. Uh-huh. En dat kun je niet de hele lijst in één keer, is mijn mening, vaststellen door middel van een motie. En dat gebeurde wel, dus liep u weg in die vergadering. Is dat allemaal weer recht gestreken? Toen was ik een beetje boos. Ik was een beetje boos. Maar dat is naderhand heel goed uitgesproken. En we hebben de campagne met elkaar besproken. Het hoofdbestuur, het regiobestuur en ik als adviseur. En we hebben nu alles op de lijn staan. En de campagne start in Flevoland 1 maart in Almere. 24ste plek op de lijst. Want u had eigenlijk ook wel iets hoger willen staan, hè? Ja, ja. Maar ja, dat wouden die 23 die voor me staan natuurlijk ook. En wat zijn uw vooruitzichten? Want u hebt hier aan tafel wel eens uitgesproken. Ja, misschien ga ik toch nog wel een persoonlijke campagne voeren om met voorkeurstem in de Kamer te komen. Is dat nou nog iets waar u mee bezig bent? Want u hebt nog 2,5 week. Ja, nou ja, 1 maart beginnen we met de campagne. Er komt Henk Krol ook naar Almere. Komt Henk Krol met een hele delegatie. Dus komende komt woensdag, daar hè? Almere. Ja. Leggen ze nog even Lelystad aan. Ik zal daar ook bij aanwezig zijn. En dat begint voor ons de campagne. Ook omdat we zo weinig budget hebben. Als ik u vertel dat wij voor heel de regio Flevoland maar 1.000 euro hebben om... Wat een armoede, campagne, meneer Jansen. Ja, dat klopt. Dus er moet veel eigen geld bij. Zo'n spaargeld gaat erbij. Ja, maar dat vind ik ook niet erg voor een goed doel. Hè. Ja. Het gaat mij erom dat 50PLUS zo hoog mogelijk en zoveel mogelijk zetels haalt in de Tweede Kamer, dat is van essentieel belang. Ja, want ik had het over persoonlijke campagne. Ik bedoel, wat is nou echt Wout Jansen punt in de campagne? Ik bedoel, waar gaat u nou vooral uw kiezers mee aanspreken? Nou, buiten dan dat de leeftijd terug naar 65 jaar moet en dat de loonontwikkeling, dat is inmiddels wel duidelijk. Vind ik ook bijvoorbeeld dat leeftijdsdiscriminatie opgenomen zou moeten worden in de grondwet. Want die staat er namelijk niet in. En dan met name discriminatie op leeftijd van oudere werknemers. Gewoon überhaupt leeftijdsdiscriminatie in zijn algemeenheid. En dat geldt natuurlijk ook voor werknemers. Dat zou ook helpen om de 45-jarige werkeloze die nu tot hun 67ste achter het raam, achter de geraniums zitten en werkeloos toe moeten kijken of vrijwilligerswerk moeten doen. Daar moeten we vanaf. Bovendien vind ik dat de bezuiniging op de huishoudelijke zorg met onmiddellijke ingang moet worden teruggedraaid. Want 40% korting op de huishoudelijke zorg met het beleid van deze regering om de ouderen langer thuis te laten wonen, vind ik echt absurd. Goed, woensdag gaat u dus met Henk Krol op campagne in Flevoland. Wat is het eerste wat u tegen hem zegt? Gaat u nog iets zeggen over afgelopen week? Dat ga ik hem zeker zeggen. Goed gedaan, jochie. Toch wel? Ja, zeker. Met name omdat ik echt vind dat we geluk bij een ongeluk hebben gehad. Dat we heel veel publiciteit hebben gehaald en duidelijk hebben kunnen maken in Nederland, aan het Nederlandse publiek waar wij voor staan. Goed, en de rest krijgt Henk Krol dan woensdag te horen. Bedankt Wout Jansen. Dit was Over Flevoland Gesproken. Heel graag tot morgen.